Goedemiddag, met Pierre van Ook. Hallo? Rosalie, wij zijn op dit moment bezig met een soort van feest te organiseren met onze vriendenclub Geitnet. Elk jaar hebben wij een soort van bijeenkomst, zeg maar, met allerlei zaadhermanietjes. Maar elk jaar het grote probleem is, zeg maar, de ruimte. En hoe zetten ze die niet zo allemaal neer? En we gaan denken, bij u gezien die fabriek zal binnenkort gelegd, dus zouden we die misschien kunnen aanvuren dan? Het is niet zo dat wij grote ruimtes leeg hebben in onze fabriek. Nee, dan bent u niet goed geïnformeerd. Goedemiddag, met Pierre van Ook. Het is niet zo dat wij grote ruimtes leeg hebben in onze fabriek. Ja, maar iedereen gaat toch weg toch, of niet? Wie zegt dat? Ja, dat wordt toch hartstikke in het nieuws. Dat worden er zoveel ontslagen vallen. Maar dat wil niet zeggen dat de hal dan leeg is. Wij produceren gewoon door, alleen met minder mensen. Ja, maar dan is er nog ruimte over. Als we die machines aan de kant zetten. Ja, maar die kun je niet aan de kant zetten, de machines. Hoezo dat niet? Weet u hoeveel ton die machines wegen? Nou, met een paar man kun je toch wel weg hier. Machines van een paar ton kunt u niet met een paar mensen afschuiven. Dus ik nog nooit neer geweest. Wat zegt u? Ja. Ja. Ja, goedemiddag, met Pierre van Ook. Hallo? Ja. Wat zegt u? Nee, ik begrijp dat niet kans, maar dat maakt niet goed. Maar kennen we dat dan aanvuren of nee? Nee, Waarom niet? omdat het niet gaat. Goedemiddag. Wat is er mis met dat?